mensen, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe unboxing van LVT. Vandaag hebben we een pakketje binnengekregen van Crosslighter. Deze verkopen plasma aanstekers. Je kunt ze bestellen op crosslighter.com. En ze hebben een aantal aanstekers opgestuurd. We hebben een paar uitgezocht die wij erg mooi vonden en die we graag wouden hebben. We gaan ze eventjes bekijken. En we gaan ook zo meteen een kortingscode delen. Voor als je zelf zou willen bestellen krijg je een 25% korting op de aansteker. Dus zeker even blijven kijken. Het pakketje is zo binnengekomen. Netjes een zwarte envelop. Op de andere kant staat natuurlijk het adres. Maar dat is niet voor jullie. Eens kijken wat daar komt uitrollen. Een flexibele aansteker. Dat is echt handig. We gebruiken zelf ook zo'n keukenaansteker van hun. Als, gewoon voor in de keuken zeg maar. Staat ook op Crosslighter. Hun logo en alles staat erop. Eens kijken hoe dat werkt. Aanzetten. En dan doet hij het. Ziet er gaaf uit. Je kunt hem ook ophangen hier. Ja, dus is echt een mooie keukenaansteker. Het LVT'tje is niet alleen gek van vuurwerk, maar ook van lekker koken. Dus dat komt goed uit. Echt handig. Hij is ook nog flexibel. Dus als jij de cakes onder een hoek wil aansteken, dan is dat geen probleem. Kan allemaal. Ja, gaaf hoor. Doet goed. Je kunt ze gewoon opladen hier aan de zijkant via de USB. Kabeltjes zitten er altijd bij. Dus, ja, ziet er goed uit. Dat is te gek. Eens kijken wat er nog meer aan zit. Ja, je hoort kerstmuziek op de achtergrond. Het is vandaag eerste kerstdag. Ik moest nog even een unboxing doen. Crosslighter. Open up the future. Eens kijken. Crosslighter. Een mooi design. Sterk. Makkelijk op te laden. Het logo van hun. Crosslighter logo. Instant ignition. No liquids or gases. En 100% elektrisch en windproof. Nou, er is ook nog een kortingscode, order 15. Excuseer, LVT 25 gebruikt. Dan krijg je 25% korting op je bestelling. Deze hebben we besteld. Ja, mooi design. Echt super vet. Kijk eens. Ziet er gaaf uit, hè? Light your future. Het zit altijd in een mooi doosje. Een eigen logo staat erop. Dus eigen import. Ja, is gewoon goed. Kijken, er staat nog een gebruiksaanwijzing. Dat is voor het opladen. Ja. Ja, je ziet het, instructies en een waarschuwing. Kan brandwonden veroorzaken. Dat is natuurlijk niet zo chill. Maar daarom eventjes goed de instructies doornemen en dan kan dat niet fout gaan. Eens kijken wat er nog meer in het redpakket zit. Nog 2 doosjes. Eens kijken. Zo. Crosslighter. Open up the future. Pyro. Super gaaf natuurlijk. Vet aansteker. Ja, deze komt zeker bij ons in een cameratasje. Pyro aansteker. Gaaf hoor. Gave kleuren. Echt dik. Super gaaf. Eens kijken. En de laatste. Open up the future. Dit is een compleet gouden aansteker. Zie je, je doet hem open en touch en dan gaat hij aan. Klepje dicht, gaat hij weer dicht. Ja, je moet het klepje dicht doen en dan gaat hij ook dicht. Klepje open. Een touch plasmatic. Gaaf. Ziet er goed uit. Helemaal in het goud. Gaaf voor goud hè, zouden ze zeggen. Nou, 4 mooie aanstekers gekregen. Hartelijk dank Crosslighter voor deze mooie aanstekers. Wil jij ook aanstekers bestellen? Gebruik dan kortingscode LVT25 voor 25% korting op je Crosslighters. Dat zijn erg mooie aanstekers. Zeker handig voor met oud en nieuw. En ja, het ziet er allemaal super goed uit. Goede kwaliteit. Mooi verpakt in de doosjes. Ja, gewoon goed.
Fijne dagen nog en fik erin.